dort von der oben ein sehr schöner Tag. Das soll von der mal 22 Grad warm werden, bloß sehr schön. Und von der war ich was merken, dort nennt sich Schtrucklaunt Cannelloni. Das ist eine italienische Mahlzeit, aber ich wollte ein bisschen merken, es wieder gleichen. Und wir wollen das mit Schtrucklaunt Schmauntfat durchgebrochen, in Käse, in gemoldenes Rindfleisch, ein bisschen Speck. Und wir wollen uns einen Deeg durchmerken. So, ich wollte nicht wissen, was wir durchgebrochen, wo wir den merken. Und dann nachher, da werden wir den schmecken, muss sehen, was das hat. So, nu wollen wir uitfangen. Ich will mal wissen, was wir für den Deeg brauchen. Das ist sehr einfach. Hier haben wir 5 Eier. Hier haben wir ein bisschen Wasser und da haben wir Salz. Wir wollen vielleicht 1 Teelöffel Salz brauchen. Und hier haben wir 4 Köffel Mehl. Nu wollen wir Deeg merken. Dan werden we den Deeg herrieren. Eerst wat we worden doen is, we worden den Mehl hier nemen. En dan de eier door nemen. En dan worden we vielleicht eerst een halve Teelöffel Salz. Dan moet zijn wat dat is. En dan worden we het van de te kneden. En wat we zijn, dan doen we een beetje water maken. Ik wil niet weten wat de Deeg is, wat daar is. Nu zit maar, nu vangt er aan Deeg te geven. Nu worden we den van nu 4 stuk 10 minuten durchkneden en dan is het eruit. En wat je daar deeg, die wordt zeer mooi wanneer die durchkneden deed. So dan laten we den van nu een halve stunde ruwen. En wat je, we worden nog spaak brokken. Wow, dat spaak hier een zeer smakke bieten gesneden. Dan willen we dat uitbroden en ruisbroden. Oké, dus dit worden alle fijn snijden. Die pan hebben zij heute in disco. Nu worden we dat fijn uitbroden. Nu kijk mal, dat gaat ook niet lang. Dat hebben we uitgelegd met ekenhals. Ja, kijk mal, nu is het al fijn ruis. Oké, nu willen we Schtrucklaunt Schmauntfat werken. Hier hebben we dus je pilsje. Daar hebben we zout en peper, zoveel te veel. Daar hebben we een zippel bij gesneden. En 2 chesnik, 10 met rijscher Speck en 1 liter Schmaunt. En dan een beetje olivenolie. En in disco hebben we nu fijn huid. We hebben een beetje olivenolie nemen. En dan het eerste wat we worden doen is voor we de sippelen, bruin broden, wat er van bij bruin te worden. En dan doen we de pilsje ernaar, dat doen we dan het nächste, zoals je zien kan. En dan doen we dat chesnek ernaar, 2 teen chesnek. En waar het al geschet, deze broden, zoals je zien kan, het van een smaak te laten. Dan doen we door 1 liter Schmaunt nemen. En dan willen we dat wat een kerken brengen. En dat is fijn kerken dat. Daar willen we door nog dat Speck er nog nemen. Een rijst Speck wat we hadden gebroed. En dan ook nog zout en peper, zoveel skiegluiven. En daar willen we dat fijn wat een kerken brengen. En daar willen we dat een gläser nemen. En dan hebben we dat eigen kerk. Gaan we dat naar ijs opzetten. En dan ergens een tijd, want als dat jankert, gaan we Schmauntfat über deel brengen. Ja, dat is dus zo fijn durchgebroken kerk, zo fijn. Hier hebben we een trechter. Waar we dat een gläser nemen en thuisschrijven, dan wordt dat zo'n eigen kerk zijn, dan hebben we dat immer uit. Oké, nu heeft de deeg hier vanuit voor 1 stunde gerest, of geruut. Nu wordt dat een bieten gesneden, waar we met een halve biet deeg afhangen. Een bieten gesneden, en dan willen we dat even nu snijden, den deeg snijden. Zeer dun rollen. En als je dat niet gaan, weet je wat? Dan brok je een rol had. Dan rol je den deeg zo dun als je kan. Wie wil den zo dun als mogelijk. Ja, kijk mal. En dan doen we den rol, immer dun, zo dun als de machine den rol deed. Dat is zo zeer fijn dun. Ik laat er wat dus zeer fijn zijn. Oké, en weet je wat? Dan waren we al die stremels deeg, wat we gaan zo dun als mogelijk gemerkt, waar we een stuk feuer zal je bieten snijden. En dan worden we er nog eenmaal durch den deegroller durch. En we willen alles van ongeveer 4 kantje bieten aan. 4 zal je vlekken. Oké, hier hebben we onze deegvlekken, zoals je zien kan. En daar worden we hebben zeer dun gemerkt. Wir uns worden het niet ganz dun merken, aber dat je nog kan doen. En dan brauchen hier maar niet meer gescheit 1 minuut gekehrt. Dan kan je die door uitnemen. En door kan je zijn, door hebben we wat.
Nou hebben we hier bloß een papier op, dat wordt gebroken zum Teuwakjes baken. En doe check hem op. En daar zijn die al goed, dat dit zeer weinig. Die worden entweder hier nog nooit gebakt. Ja, krijg je start. So, das ist ein bisschen gespielt. Einer kann sich da kijken. Vielleicht wollen wir wieder haben, so ich dachte, ich würde auch mal alle Tipps selbst merken. Und dann kann ich das alle selbst merken, aber ich kann nicht immer alles kijken. Ja, wollen wir den hier ein bisschen uitspreiden. Okay, nu wollen wir die alle so starten. En bij ons slapen we nog wat uit je bij mijn huis, dat we dat gaan 2 jaar en spelen voor de winter. Oké, nu willen we dat vlees eruit merken, wat we dat gebruiken willen voor onze cannelloni. Hier haben wir ein bisschen Olivenöl, hier haben wir 2 Peperschoten, ein Jalapeno und ein Serrano. Wisst ihr doch, dass die 2 das sind Cousins oder Fahrers, Nichten und Fahrer. Das wird dann der Nicht sein und das wird dann der Fahrer sein. Und hier haben wir 13 Garlic, 3 clove Garlic. Hier haben wir eine Nate Zettel abgeschnitten, 1 Medium Onion, diced. Und hier haben wir 1 Kilo gemoldenes Rindfleisch, 1 Kilo of ground beef. En hier hebben we peper zoveel als we geloven en zout zoveel als we geloven. En hier hebben we dan ons ruischend spaak, crispy bacon. Nu willen we dat eruit merken. Zoals je zien kan, we hebben heel veel gemerkt. Nu wordt een disco door opzaten en opherten. Oké, de disco is uit. Klein beetje olivenöl nemen. En dan komt het vlees. Woehoe! Oké, we zetten dat vlees nu fijn bruin en zo meer met score voor een klein beetje te zien. Nou willen we de seppelen hier een klein beetje durchbroden, wat die vangen een beetje bruin te worden en nou willen we het snik te maken. We zetten de seppelen vangen nu een beetje klein beetje bruin te worden, nou willen we het snik te maken. Add the garlic. We dat van even 1 minuut erbij laten. En dan willen we de peperschoten maken. Next doen we de peperschoten maken. Oh, dat we nog eenmaal een stuk 3 minuten durchbroden. Oké, nu gaan we het alle durcheinander hier nog eenmaal durchbroden, voordat het meer goed is. En dan wordt het afzien dat het vat er alle buiten is. En dan doen we een beetje water maken. Dat is nu zeer fijn bruin brood. Nu wordt het nog eenmaal een paar minuten durchbroden. En krijg nu worden we dan nog peper maken, zoveel als we dan blijven. En dan nog zout. Kijk zo. Nu nog eenmaal een paar minuten durchbroeden en dan als dit eruit, dan wordt het even hier. Dat vlees is goed. Nu hebben we het vlees hier een beetje in de hek, wordt het vaten afleiden, dan wordt dit hier uitgaten. En dan wordt de nächste stelp. Oké, nu hebben we het vat alle afgezien. En nu gaan we het vleesje wat vrij in de midden nemen. En dan gaan we het even hier alle. Nu gaan we het spaakje nog nemen. Dat is al goed. Nou wat we dan doen. Dan doen we Schtrucklaunt Schmauntfat hier een beetje nemen. Zo. Dan gaan we het met tegerieren. Dan als dat eruit komt. En onze Cannelloni nemen. Die zit mooi af vlees. Ja. We zijn pilz gemaakt en spaak en seppelen en gesnekt. Zo, nu wordt het fijn tegerieren. We gaan een kleine beetje mooier door. Woehoe! Van der waar we schijnen het ovenkast gaan, wat blijft hier? Zo, nu wordt het eenmaal afbroden. Kijk maar daar. Oh, dat zal. Wat je dit kan je gebruiken zum even verenigd schaap, maar dat kieltje, wo immer je wil. Kijk je dat verstellen, waarschijnlijk dat moet smaken. Also, gewoon bloß op een 2 Watt knappen. Zo, woehoe, die staat eruit.
Fleisch ist nu gut. Nu werden wir anfangen, Cannelloni zu machen, hier bei Schtrucklaunt. Buena Vista. Na ja, da wird ich mal wissen, wo wir die Cannelloni machen. Hier haben wir unser, was wir dann anladen, Fleisch. Ja, kijk mal, dat zijn een beetje natjes. En wat je wordt, want je wel, je kan wel een beetje grater maken. En dat schuurt niet. Maar eens moet ligt een klein beetje wat nater stromen te maken, wat je, ja, kijk maar, dan een klein beetje kiezen, ja. En daar al we die klok door zo fijn aan, door kijk maar. Wat je dit als zo'n zou je dan deeg, wat dan. Dus ik al zei, wat je wat, dan nemen we zo start. En dan doen we hier een fijne ploot aan. Wou je dit nog eenmaal wezen, dat je nog een beetje schijnt. Dat zei je daarna deeg. Wat als iemand je nog een beetje schijnt met im Viertelje stof schaffen. Wat wanneer hem dort dan ligt, dan blijft een wunder, wat een half kunt. Vooral bloß so groot pandebelig is. Dan heeft hij zich kwestig afstrengt door het schaf niet. En hier hebben we een beetje te dik eingeschabt. Mijn vader zei dat Mexico was de tacos milken, dan deden ze allemaal een maßspets vol vlees te nemen. En dan wanneer de cliënten, de customer niet kijken, dan kleven ze nog de half uit. Doe, kijk maar. Weet je wat, wie worden jullie maar wat onaangewezen? Oh, kijk maar, dan staat. En dan doen we in de smaak neer. Wow, nu waar de alles staat. Ja, eerst daarna grabbel ik het vielleicht frisch dekoreren en dan de andere smaakt niet zo schrecklich dan. Maar nu als we dat niet schudder niet hebben, ik leg dat zo'n zeer fijne daarna deeg. En ja, ik wil je zeggen, dit wordt geen smaak. Dat is vielleicht met over, wat je wat ik hier doe. Ik wil hier meer een ploot vol maken. En dan wat ik dan doe, dan doe ik met de airfryer. Dan ergens een tijd, ga je dan opduwen en bakken en dan ga je ovenkost. Oké. Dit is onze schijf, onze onkels schijf, hier waar we, dit waar we dan de onkels hand van jou. Dan willen we een beetje zo'n fijn chuizen op. En deze fireplaten hier, die waar we dat chuizen op en dan waar de krachten staat afvriezen. En dan hebben we ergens een tijd zo'n staat eruit, zo'n Cannelloni. Ik laat er wat zeer schijn smaken. So. Weil die Arbeit merken, dann merk sure dat je een dauw merken. En dan vlieg je aan. En dan ga je er ergens een tijd eruit. Ja, die worden smaak nog een beetje. Maar ja, kruiseken. But anyway, krijg ze start. Oh, dat wordt van heel waarschijnlijk smaken. Nu zie ik weer dat geheimnis. Wat we wel een brokken van die autumn salad maken. En check je maar hier. Ho. Weet je wat dit is? Dit is wat we aan Fatte hebben uit de Porchulaca. Nu willen we salad maken. Ik weet, mijn vriend, die wordt vielleicht afjastig zijn, maar dat is hier aan down. Doe, check je maar. Hier hebben we dit Porchulaca, dat Fatte hebben. Dat zeer fijn afwaschen. En dan strikken we de bladeren door, de meeste bladeren eraf van de astekjes. En de zeer nate astekjes, die laten we bloos spannen, maar de grotere astekjes, die pulveren los. En daar wil we Fatte haan salad maken. Purslane of Porchulaca salad. Wow, nu kijk je maar, nu hebben we deze Fatte haan zo smak afgewassen. Al die astekjes eruit. De meeste. En nu wordt het afzien en dan wordt het even weer maken en dan werden we een zeer schijnende salad maken. En zo wat dat niet kan, ik wil zeggen, dat is gezond en dat smaakt zeer schijn. Oké, daar werden we ons Fatte haan, purslane,
Porchulaca salad uit hier. Hier hebben we van ongeveer 5 kuffel vol Porchulaca, oder Fatte Han. Sehr schmack aufgewaschen. Emma Han. Und hier haben wir ein Peperschout, was sie nennen Serrano. One Serrano pepper, wat dat te nemen. En hier hebben we een halve rode sippel. 1/2 red onion. En hier hebben we een bakkeljan, 1 Roma tomato. En peper, waar we dan dus weer aan blijven. En zout, graag zo. En dan hier hebben we wat we noemen lime. Een groene, een gele citroen. Waar we dat door zeer fijn aandrekken. Ja. Ik wil niet zeggen, dit wordt een zeer schijne salad zijn. En als je dan hier nog een beetje erik maakt, weer wel. Maar wie worden dan nu vanavond niet? Nu wordt het tegen hier, dan wordt het van ongeveer een halve stunde of zo zetten laten. En dan werden we zijn we ook wat smaken. Ik geloof wat zeer schijn smaken van die wat dat niet kan. Fatte Han salad, dat was eerst voor gordon. Ik laat hem aan een beetje een steed waar dat fan wassen kon, dat er nog wasseren. Ja. Dan het eerder maar aanbrengen en dan ongeveer aan de stunde zo. Dan is dat eruit te eten. Zit dat niet in de schijn smaken. Woehoe! En weet je wat we nog van jeden hadden? Olivenoil. 1 tot 2 theelepel de maand. Dat staat gelijk zo. En dan wordt helemaal tegen. Ja. Zeer schijn. En dan wordt dat eruit aan te onkas. Den oven hebben we nu opgeheerd, nu 375 graden. En nu gaan we aan de schiep hinein. Van stuk 15, 20 minuten en dan gaan we checken waar het zit en dan vandoor weer. Ja, nu kijk je mal. Schtrucklaunt Cannelloni. En dan hier met Fatte Han, oder purslane, oder Porchulaca salad, Greins. Nu werden we ook zien, van der waar we dat niet ver smaken. Maar ik hoop, je merkt dat en dan kan je me zeggen wat het gesmaakt heeft. Maar ik wil niet zeggen, dat zit zeer smaak. Alles wat ik kan zeggen is, dat heeft bloos zeer schön gesmaakt. Ik wens je een zeer schönen dag en hier van Schtrucklaunt bij Buena Vista. Nu zijn we weg, nu Ojo la Yegua. Woehoe! Dankeschön für Ihre Unterstützung. Mocht Gott Ihnen alle segnen. Und sehen wir uns das nächste Mal. Gott Ihnen wel.